Het is heel vervelend dat er misschien eerst heel wat slims baren moet voordat er activiteit ondernomen wordt. Al goed 20 jaar maakt het Wiebe Pasma hem druk om de verkeerssituatie op de Tijentalstraten in Jastemar. Er binnen recentelijk wat verhoringen troffen, maar nevens Pasma binnen die net echt logisch. Eerst maar 60, dan naar 200 meter weer 80 en dan in 9 maar weer om naar 60. Het is een labmiddel, maar de situatie nu is wel wat beter als dat het wie. Wat is er gebeurd? Nou, er ben boordendelzet van 60 kilometer en daar horen een aantal mensen horen haar daarom. Maar als je van de Smaderwei aankomt, van de Smaderkant aankomt, dan heb je al gauw dat mensen de boorden net zorgen omdat het een bocht is en men de aandacht had bij de dik. En net de boorden zorgen en toch met 80 kilometer hier het oerstekplak passeren. Even Pasma liek het er nou eindelijk vooruitgang te wijzen, want er lijkt een mobiliteitsplan op tafel dat op 29 februari bepraat wordt in de Rie. Hier wacht het dan ik vol spanning op en had er al een idee over. De ideale situatie zou wijzen dat het oerstekplak beter zichtbaar is, maar misschien is het nog beter. Maar dat is een dream misschien om het fietspad wat er is, om dat terug te loeken naar de Lietse Tijentalstraat en daar een oerstek te maken. Of hier een rotonde, zodat de gong er helemaal uit is en men veilig oersteken kan. Pasma vindt Liekpols wel dat het lang genoeg worden had voordat de maatregels naam binnen. Als je 20 jaar mee aan de gang bent, dan vind ik wel dat het nog haast tijd wordt om er echt mee aan de gang. Dan hoop ik dat het dus in alle gevallen voor de jest in orde komt wat de snelheid en wat de zichtbaarheid van het oerstekplak aangeeft.